Goedemorgen, welkom bij het beursjournaal van woensdag 1 juli. De beurs van Amsterdam gaat vermoedelijk lager van start. Hiermee volgt zij de negatieve slotstanden in Amerika en Azië. Vooral het gedaalde Amerikaanse consumentenvertrouwen was van grote invloed op het sentiment van beurshandelaren wereldwijd. Ook vanmiddag staan er weer een groot aantal macrocijfers uit Amerika op de agenda. Aan het begin van de middag worden de wekelijkse hypotheekaanvragen bekendgemaakt en kort na opening van Wall Street volgt de inkoopmanagersindex. De Nederlandse Vereniging van Inkoopmanagement maakte vanochtend bekend dat de zogenoemde NEVI-index in juni is uitgekomen op 44,4 punten, een stijging van 1,2 punten ten opzichte van mei. Mogelijk duidt het op een herstel van de economie. Dan nu over naar Duitsland. Op maandbasis zijn de Duitse detailhandelverkopen in mei met 0,4% gestegen. In april stegen de detailhandelverkopen in Duitsland nog met 0,5%. Ondanks het lichte herstel liggen de verkopen nog onder het niveau van 2008. Op jaarbasis namen de verkopen in mei met 2,9% af. Dan nu over naar Amerika. De Amerikaanse beurzen sloten dinsdag allen in het rood. De koersdalingen waren het gevolg van het afnemende consumentenvertrouwen in de VS. Handelaren hadden niet gerekend op een daling, waardoor deze extra hard aankwam. Aanvankelijk leek de handelsdag nog aardig te starten, nadat meevallende huizencijfers bekend werden gemaakt. De stijging die de olieprijs maandag in had gezet, stokte gisteren eveneens. De Dow Jones verloor 1% en de S&P 0,9%. De Nasdaq deed het met een verlies van 0,5% nog het beste. In Azië domineert rood eveneens. De beurs van Tokio sloot op 9.951 punten, een klein verlies van 0,1%. In Hongkong staat de toonaangevende Hang Seng-index in de middaghandel op een verlies van 0,8%. Dat was het voor vandaag. Een fijne dag en graag tot morgen. On Wall Street.